Wat we hier doen is eigenlijk jongeren, hele jonge jongeren, vooral van het VMBO uit Amsterdam, in dit geval Zuidoost, een fijne en vooral ook leerzame zomer bieden. Dus eigenlijk we creëren een veilige plek waar ze door kunnen leren, zich goed kunnen voelen en ja, hopelijk voorbereiden op een kansrijke toekomst. De jongeren doen echt doelvakken. Dus de jongeren leren knippen, leren werken met techniek, koken, tussendoor een beetje sport om de hersenen zeg maar, te stimuleren, dans. En het zijn allemaal echt vakken waarbij je iets moet doen of maken. Ja, wat jongeren aan de zomerschool hebben is vooral het ontdekken van je talent. En hopelijk zijn het talenten die in Amsterdam heel erg nodig zijn. Als we het hebben over het worden van een kok, of het nou een politieagent is, of dat je gaat werken in de techniek. Dat zijn allemaal beroepen die we keihard nodig hebben. En wij helpen ze eigenlijk in die loopbaanoriëntatie al heel vroeg. En we laten zien met deze zomerschool dat we dat faciliteren, maar vooral ook dat we zeggen we investeren in jullie toekomst, want we hebben jullie nodig.